Laat mij jouw mirage zijn. Ik zal bijna onzichtbaar zijn. Alleen jij kan me zien. Ik kom als je me nodig hebt en ook als ik overbodig ben. Ik laat lieve woorden als regendruppels in je oor vallen. En ik hou je vingertoppen vast als je angstig bent. Dan ben ik jou, het komt wel goed. En ook jouw slaap er is over. Ik zal zoveel en zo weinig zijn als jij wil. Ik wil immer alles verstehen. Maar wat als ik me al bij hun eerste ironische zin vergis? Ik, met mijn teisterende veldschmerz, wil gewoon begrijpen wat er in Avatars naam nu, met die slapende koppen, aan het gebeuren is. De pijnlijke bekommernissen over ons land geven de hoop in mijn generatie stilaan, eindelijk, de overhand. Ik wil sterven in een jacuurtje of in een diepvries. Ik wil sterven op een plaats waar mijn adem bevriest, waar mijn laatste woorden, mijn laatste adem, tastbaar wordt. Ik wil dat mijn kleinkinderen geboren worden in een jacuurtje of in een diepvries. Ik wil een eerste adem vangen. Ik wil dat je mijn laatste adem vangt. Als je die twee heigjes, adempjes, luchtstroompjes naast elkaar zet, dan heb je een leven. Als je jezelf ertussen knelt, leef je volop. Daar is hij. Mijn hart weerkaatst tegen mijn ribben. Die slanke schim. Dat silhouet dat me al dagen achtervolgt. De geel sterft in mijn keel terwijl ik recht spring en me in de richting van de deur gooi. Graaien zijn vingers naar mijn haren? Mijn schouder kraakt wanneer ik hem tegen de deur gooi. De traphal wordt gevuld met het gedreun van mijn voeten op de treden. Ga weg, schreeuw ik. Laat me godverdomme met rust. Mijn huid lijkt verdoofd. Ik voel amper de ingedeukte vorm van de afgesleten treden, de houten splinter die zich vanuit de leuning in mijn handpalm boort. Even trekken de spieren tussen mijn schouderbladen samen, alsof ze zich op ontspanning voorbereiden. Nooit geven ze zich onmiddellijk gewonnen. Ze blijven vechten voor wat ze waard zijn tot ze niet anders kunnen dan zich over te geven aan het warme water. Misschien is het een schijnmanoeuvre. Uiteindelijk zullen ze altijd de bovenhand krijgen wanneer het rood uit mijn vel getrokken is. Dat doen ze altijd. Vaak wanneer ik een boterham met choco smeer. Dissolve Me galmt uit mijn smartphone. Tijd om de eerste pijnstiller van de dag te nemen.